Welkom in Kiev. Heeft u eigenlijk ooit een Oekraïner ontmoet? Ukraine is a natural part of European culture and history. One lifetime wouldn't be enough to explore it. We have a weak government, but strong people. Wist u dat er in Oekraïne binnenkomstvolle Nederlandse kazen zijn? Free press is the heartbeat of democratic society. Hier leren we over de Nederlandse cultuur. Dat vinden we echt interessant. Wilt u iets over Oekraïne leren?